Welkom bij TV Maastricht. Zometeen kun je kijken naar het overzicht van week 3 en een documentaire over 21 kunstwerken bij de A2-tunnel. Maar nu eerst het uitroepen van de nieuwe Stadsprins. Dit programma is mede mogelijk gemaakt door de Rooineus, Haringinleggerij van Gladbeek en Koekelkoren Dranken. De spekjes die zien veerdig, de prins is al bekend. Leugelaars stonden in douche, de cent die dat is nu het pijnlijk moment aangebroken. Er is niks aan te doen, de schoonven op de zijn démasqué van de groeten onbekende. Wie brengt nog een beurs naar Clara? Het heeft nu echt lang genoeg geduurd. Het wachten, het speculeren, de weddenschap over wie het eventueel zou kunnen zien. Het is tijd dat de grote onbekende zich bekend maakt. En nu weet je waarschijnlijk al lang een breed wie het is geworden, maar het is misschien wel even leuk om te zien wie deze dag is verlopen. Clara deed dat op haar meneer. En Gita stond voor weer op de wagel. Wat is het thema van dit jaar? Het thema dit jaar is een grote poppenkast. En kennen dit junior is vastlaven niet eigenlijk ook poppenkast spelen. Het is gewoon het gebeuren. Vastlaven is een speul. Poppenkast is een speul. Laten we daar de Tempeliersmedaille naar noemen. En de Tempeliersmedaille is dit jaar de poppenkast. En ruim een half uur voordat de prins hij aankomt, zitten alle Tempeliers al samen een broodje te eten. En ze weten allemaal nog niet wie het wordt. Het is misschien wel leuk om even te vragen of ze een vermoeden hebben. Hier, mag ik even storen? Wie is de stemming? Hey, heel spannend is het. Hey. Ja, we hebben het juist over wie de nieuwe nog lustigheid gaat gebeuren. En wie wordt het? Ja, het wordt we zeker weten wie de chicste oets, zeg maar. Maar welke, dat is hier van de Nederlands. We hebben dit jaar weer de beste. Ieder jaar lukken is de beste. En ook dit jaar, en weer als Evermannekes, we hebben natuurlijk al onderzoek gedaan. Maar we weten het zeker. We hebben dit jaar de beste. Oké, nou dan de grote hamvraag. Wie is de beste? De beste? De beste? Weer de beste? Maar heet hij een naam? Ja, de beste hooglustigheid van Maastricht. Hier zit akelig stil. Ja, ik heb mijn vermoedens. Maar ik ga wel van Huren vertellen dat we een hele schoene prinses kregen. En dat is eigenlijk veel belangrijker. Ja. Toch? Zeg ik nu het verkeerd? Ja. Wie gaat dat dadelijk als de hooglustigheid binnenkomt? Kijk je dan naar wie er loopt. Ja, zijn schön. Zijn schön. Daar kent ze elke hooglustigheid aan. Zijn schön. Echt waar. Ja, ja, want wat betekent een schön, maat? Ja. Wat voor hooglustigheid komt er dan onderuit? Wie groeit er de schön? Wie langer de vastenavond door. De schminkblik op de non-rek en pruikjes ingekocht. Maastricht is daar weer klaar voor, gaat schoens in de loog. Maar één ding is niet zeker, dat is niks aan te doen. De schoven op de slag en volgen kans gewoen. Ik ben nog een beurs naar Clara, die weet dan veel goed weer. Ik ben nog een beurs naar Clara, zo zo weer. Ik ken hem! Clara deed dat op haar meneer. En we weer die dag rond weer gehad. Ben je gekomen, John? Weer een rustig op de schat. Sinds een schön groot genoeg? We hebben het juist al over gehad. Maar de kids hebben altijd aan zijn schön. En er heet heel goed schön. Dus we hebben gezegd. En wat betekent dat? Wie groeit er de schön, wie langer de vastenavond. We moeten nu al gewoon, denk ik. En wie dacht dat de hooglustigheid meteen naar de Merit vertrok? Helaas, want hij moet nog gaan drinken in een afgesloten ruimte. Hij moet nog even plassen. En hij mag er allemaal niet bij zien. En terwijl de Tempeliers de hooglustigheid langzaam naar de Merit begeleiden, is het voor de Maastrichter vastelavondsverenigingen hoog tijd om zich in de cortège van hun beste kant te laten zien.
Hier staat hij te kijken. Vind je dat spannend? Heel spannend, ja. Heb je een vermoeden, wie weet? Nee, maar dat maakt ook. Dat is altijd een gooien, dus vertrouwen voorop. Ik zou het echt niet weten. Ik ga geen vermoeden, ik zou het niet weten wie is. Nee, echt niet. Dat is een verrassing, hè? Nee, dat gaat goed niet. Nee. Maar jij voor dat huurt zich ook niet. Hè? Voor huren je vermoeden te beweten is. Dat is toch het goede geheim van Maastricht. Hè? Nee, ja, dat blijft bij mij altijd zo'n verrassing. Ja, dat wil ze niet weten. Ja. Als de zien hoe lustig hebben we uitgeroepen van Maastricht, is het altijd spannend. Elk jaar weer. Volgens mij stond vrij nu wat 50 jaar met de tweeën. We zijn er altijd bij. Is het wel zo dat je hoopt dat er iemand bekend zit dadelijk op het podium, dat je denkt van, oh ja, dat is mijn buurman? Dat is altijd leuk natuurlijk, ja. Dat is altijd leuk. En ja, ik denk dat er toch wel iedere Maastrichter eigen is. Dat hopen dat er zien hoe lustigheid kent. Ja, absoluut. Ja, de dingen weten van de Vogeltruis. Ja, dat weet ik gewoon niet. Ik heb een hoop dat er een liedje leuk vindt van dit jaar. Want dat heb jij geschreven? Dat heb ik geschreven. Je zou het hartstikke fijn vinden als iemand stadsprins is wat we kennen. Maar dat is toch wel een paar keer voorgekomen. Tot van echt groot kosten. En dat vind ik wel leuk. Dat geeft in de carnaval voor ons tweeën extra cachet. Een stomvrij bij meneer Schreien. Welkom. Stadsprins van 97. En nu ben ik wel benieuwd. Hè? Dadelijk wordt de grote onbekende bekendgemaakt. En we weten natuurlijk allemaal dat hij er al lang weet en dat hij dat niet mag zeggen. Maar wat is nu zo bijzonder aan het weten dat ze prins wordt? Wie ik als 9-jarig manneke op de markt stond, toen heb ik al een keer gezegd, ik wil later een keer stadsprins worden. Ja, wie van jongstjes zeggen dat niet? Als ze dat dan uiteindelijk toch mag zweuren en die grote eer van Maastricht krijgt om een stadsprins van deze stad de vastelavond te maken voorgaan, dan is dat gewoon fantastisch. En dat is die intense emotie die ze na die jarenlange verlangen, zal ik maar zeggen, hebben opgebouwd, ja, die dan op dat moment naar buiten toe komen. En dat is heel bijzonder. En dan hebben ze dat zo lang geheim moeten houden. De ganse dag dat masker op en dan zit zij op het podium. Wat voelt ze dan? Ja, dat begint eigenlijk al vanaf de statie. Dus er is zoveel bekenden en vrienden langs de kant staan. Ik weet dat op de dag van vandaag nog boven en kinderen ze gestaan hebben. Zoveel indruk heeft dat gemaakt. De loers door dat masker en dan komt ze op de markt. Ja, die spanning is zo groot voelbaar. En wat heel bijzonder was, dat was wie ik op het podium stapte. In al die drukte van die lui, was het eerste oogcontact wat ik had met mijn vrouw in het publiek. Van achter een masker? Van achter mijn masker, ja. En ja, daar gaat de adrenaline door de heen. En dan komen we langzamerhand naar het trekje van de Monsanto. Als u niet niet, maar u huurt u nog niet. Maar laat ik eens huren. Geweldig. En eerst wat, dames en heren, wie zou het zien? Laat ik huren! En dan is nu het pijnlijk moment aangebroken. De demasking van de grote onbekende. Vastelavond vierend volk van Maastricht. Rug uw trom en blaas uw dissonante toenen. Want nu gaat het gebeuren! Wie Sinterklaas Justine Piezer had gepakt en terug was gegaan waar Boerheer Schenks jaar in, jaar uit vandaan te komen. Kwam het drijfmanschap van de kanselarij gehad in geheim conclave hier. Deze keer wordt de hazendans
Daar hoe de wereld toegeplakt is met tuiten, als meest geheimplaats aangewezen. Met de heerlijkheid Wolde aan de rechterkant en Pottenberg en Malberg aan de linkerkant, had me hij zich over de ganse stad zonder tot einde het zou merken. De oude kaarten die de oudste van de drie bezig had, wordt opengevaaid. Odin! Eindelijk! Ja, fantastisch. 4,5 weken met de mol moeten houden en ja, dat is ondraaglijk was. Maar fantastisch. Maar het gebeurt eindelijk. Toen was hij al zo lang even aan het druimen. Nou ja, goed, de hoop is altijd tot eens een keer gevraagd wordt. Maar ik zweer, ik heb er dit jaar totaal geen rekening mee gehouden. En ze stond in één keer voor de stop, op de stop en ze kwamen in één keer binnen en die vraag wordt me gesteld. En ik besef me nog steeds niet tot het zo was, maar het was zo. Ja, en ik is me eerst gevraagd wordt met één antwoord geven en dat is natuurlijk ja. En ik ga nog weer laten genieten van deze dag, maar dat heb zo diks geoefend. En met een scepter te zwijgen, doe het even voor. Ja. Daar zit een techniek aan vast, hè. Fantastisch. En roep met me goed, lang leven Odin de Nielsen. Hiebe piep, hiebe piep, hiebe piep. Leef vastelavond vieren volk van Maastricht. Duidelijk, duidelijk, duidelijk voor de fantastische entree die Geert Mich hebt gegeven. Van de statie tot hij aan de Merit zag ik onderweg duizenden lachende gezichten van lui die allemaal zin hebben in een onvervalste Maastrichter vastelavond. Dat mij niet goed. En stadpunt van Goed Maastricht geeft dat energie. Niet voor 10, maar voor minimaal 11. Want vastelavond, dat is het voornaamste onvernamen. En dat geeft dus alles breed. Maar het is ook het beste medicijn. Want als u zorg hebt over een leideniswereld, de werk, de sjaal of wat voor ongemaakte nog, vier men niet vastelavond. En dan wordt ze nog 3 dagen weer gans herboren. En voor de lui die natuurlijk niet hij kunnen zien vandaag of in de komende tijd, ik kom samen met die tempelis, maar ik toch. In de weken van mijn Zoeterstreek, maar natuurlijk ook in de verzorgingstehuizen en in het hospitaal. Want de vastelavond wie dit, moesten we met iedereen vieren en ga ik met iedereen vieren. Ik roep u, volk van Maastricht op, om vanaf vandaag uw hoezer in het roetje en groen te zeren. Uw pestjes, instrumenten en karen in orde te maken. En ik hoor er tegenover, want zo'n chique traditie, wie de Maastrichter vastelavond, die houden we in hier en geven we door aan alles de generatie na ons. Dus er is nog één vraag. Wie brengt nog een weurs naar Clara? Ik ga er tegenaan. Maastricht, laat huren moest je kruisenbis. Lang leven Maastricht en lang leven de Maastrichter vastelavond. Hippie, hippie, hippie. En de roep met me goed, lang leven stadsprins Odin de Nielsen. Hippie, hippie, hippie. Heeft hij toch zo geer? Kreeg je weer dan zon of regen? Clara deed dat op haar weer. En hebben weer die dag goed weer gehad. Weer ieder komend jaar weer een rustig op de schat. Pieheudas, wat hups die lekker. Ja la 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 la, ja la la, ja la la. Dit programma is mede mogelijk gemaakt door de Roeineus, Haring-inleggerij van Gladbeek en Koekelkoren Dranken.